Verleden dat heel lang geleden lijkt, heb ik relaties gehad met andere mensen dan mijn huidige vriend. En hadden we wel eens ruzie. En dat heb ik nu helemaal nooit meer. Ik heb nooit meer ruzie eigenlijk, al 5 jaar lang niet meer. Gewoon alleen maar lief. Maar ik denk dat het wel herkenbaar is hoe alleen je je voelt als je wel ruzie hebt met je partner. Beslagen ruiten van onze ruzie. Wat begon als verhitte discussie, condenseert nu onherroepelijk naar een staat van onvermogen. Nietszeggendheid opgelost in deze ruimte, waar we nog geen 24 uur geleden de ver van de muur hadden gevreden. Jouw zweet klettert op de tegels. Jouw tranen klotsen tegen de wanden. De regen blijft maar neerstorten en je stottert bij vlagen met horten en stoten nu onherroepelijk naar een staat van onvermogen. Mijn ergernis wint het van mijn liefde, mijn woede van mijn geduld. De storm is eindelijk gaan liggen. Dan de volgende, die heb ik al een keertje hier voorgedragen, omdat het thema toen eenzaamheid was. Maar het thema lijkt er een beetje op. In eenzaamheid ligt vrijheid verborgen en wordt beschermd door muren van ijs. De vrijheid ligt in eenzaamheid, wordt door niets of niemand bedreigd. Oh, laat me toch eenzaam zijn. Ik heb genoeg van luisterende oren. Van omringd zijn door vrienden, van altijd overal bij te horen. Mijn vrijheid is me alles waard. Neem de bemoedigende woorden, al het menselijk normaliseren van krankzinnigen en gestoorden. Neem de goed bedoelde adviezen, het begrip, het instemmend geknik. Laat me zwelgen en verwelken, alles beter dan de valstrik van warmte, liefde en een schouder. Een arm, een hand, een lach, een traan. Van zorg, troost en hoe gaat het, want wat gaat jou dat aan? Nee, ik wil liever de vrijheid om me radeloos te voelen. Veilig in mijn eigen bed, alleen wel met jou om mee te kroelen. En de laatste is een ode aan de muze. En daarin stel ik me de muze voor als een onzichtbaar elfje dat bij kunstenaars altijd inspiratie toefluistert in de oren. Jij kon er ook niets aan doen. Jij had het niet bedacht. Wat je rol ook is geweest, jij wordt niet verdacht. Het was een andere drijfveer, een bron uit troebel water. Een katalysator van een giftiger energie. Niemand neemt jou iets kwalijk. Wie is je opponent? Wie is de dealer van de dood? Van zwageman tot brood. Waar ben jij nu? Waar gaan muzen heen als het doek gevallen is? Zonder hand voor een pen, microfoon, penseel, een script. Waar gaan muzen heen zonder brein om door gekanaliseerd te worden? Gevormd, geslepen, gedragen. Waar is je verblijfplaats nu je niet meer op een schouder uit kan rusten en opgetogen kan fluisteren wat nog niemand weet? Zoek je een nieuwe schouder, blijf je dwalen, wacht je tot het doek weer open gaat. Hoe verwerkt de muze haar eigen verdriet als er niemand meer is die haar hoort of ziet? Dank u wel. De muze van kleurrijke kleding, Kat Kreeberg.